Goeiedag. Jo gaan naar het staken. Ja, dat is wel de bedoeling. Zeker, voor het goede doel, hè? Voor een beter CEO. Werknemers van Stertil en Biddel in Koortse Tille leiden het werkdeel. Bij Stertil werk je 230 meesken, bij Biddel binnen dat er zo'n 64. De werknemers staakten omdat er nog geen nieuwe CAO is van de metaalsector. Het is zo dat werkgevers zijn niet ingegaan op ons eindbod. Toen hebben we een ultimatum gesteld. Het ultimatum is afgelopen. Ja, en dan rest ons maar één ding en dat is staken. Die CAO moeten we nu gaan halen. Het gaat net alleen nog om een goede leensverheging. Naast het financiële aspect is er ook nog het pensioen. De werknemers zouden graag zien dat zij wat eerder ophouden kunnen. Mijn werkje. Mensen beginnen vaak op 15, 16-jarige leeftijd. Biddel was typisch een bedrijf waar mensen heel jong naar binnen komen. En oneerbiedig tussen 6 planken er weer uitgaan. Men werkt 40, 50 jaar dan is het een pittig beroep. En daarvoor wil de FNV en CNV ook dat je vanaf 60 jaar wat minder kan werken, generatiepakt. Dat zijn hele belangrijke zaken, dat je toch gezond je pensioen kan halen. Troch de staking leidt de productie van de beide bedrijven het volslijn stil. En dat is nevens de vakbonden ook juist de bedoeling. Juist op die plekken dat het ook zeer doet bij de werkgever. En dat is in de productie. In de productie wordt het verdiend. Ook kantoorpersoneel gaat aansluiten. Maar bij Stertil weten we dat de montage en de lasserij in ieder geval plat ligt. En bij Biddel ligt ook de hele productie plat. De stakers hopen dat de werkjouwers weer aan de onderhandelingstafel komen willen. Alleen dan kunnen er goede afspraken maken worden. Maar al die onderhandelingen die worden net terug alle werknemers op een voet volgen. Ik ga naar daar. Nee, ik eigenlijk zeker niet, ja, maar ik ben sinds vorige week ben ik pas lid worden, dus ja. Dus al je nou even wat uitziek en dan Zo goed kon. Succes. Ja, bedankt. Ja, hoi.